gaan zo meteen curven langs rijden. En na informatie wat we net een beetje door hebben gekregen boven, gaan we zorgen dat we meer op ons beide spierkomen staan. Dus het gewicht beide benen krijgen. Dat gaan we doen in je hand. Hier zij of bij je heup in te zetten, in bed te duwen. Waardoor je curveknik krijgt en waardoor je het evenwicht boven de spies beter verdeeld krijgt. Waardoor je meer op beide voeten kunt staan. Yes? Je moet in de bocht. Oké, dus als je in de bocht komt, ga naar beneden. Je kan, je duwt je heup altijd naar de berg toe. Naar buiten? Ja. Dus je heup, dus je hand die wijst naar beneden en je heup wijst naar boven. Dan kom je de bocht uit, je handen naar voren, pak je anderen. Juist. Ja, dat is een ding.